zitten nu in Noorwegen. Het is hier echt heel koud. Maar toch maken wij er een hele leuke vakantie van. Hoe zou je het vinden om alleen nog op vakantie te gaan op een cruiseschip? Hoe ziet het eruit en wat is het wel? Nou zitten we hier in Noorwegen. Nee, ik dacht dat we in de Cariben zitten. Het is hier zo verrekte koud. Ik zou het wel leuk vinden, want je hebt heel veel vrijheid. En je kan altijd feesten en zo. Nou, mij lijkt het hartstikke saai om alleen nog op een cruiseschip te wezen. Er heeft iemand bij die het kist en meesten die het wol op moest, die zus, let het dan het weer om, want die werden je waarschijnlijk heel erg hoors waar sto wenst. Ja, het is hartstikke saai alleen nog. En het is kies wel casino ontwand, maar als je maar z'n 12 bent of maar z'n 8 of weet ik veel wat, dan is er gewoon niks te beleven. Nou, daar is eens geen reet aan, hoor. Je zit er daar alleen nog maar op zo'n skip en ja, wat moet je? Maar ja, je maakt het toch wat, nou? Ik zou het hartstikke leuk vinden om alleen nog op een cruiseschip te gaan. Want het is heel spannend alleen nog. En dan maak je heel veel vrienden die is net kist. En ja, de kerst let het nog wel contact mee houden. Verjammer. Ik kan van die stoel afkomen. Ik wou dat ik in voort meer hier. Dan zit ik in de karken en dan concurreren, hè? Wat zou je ervan vinden als een vrouw van 24 een relatie krijgt met een man van 50? Ik vind dat een man van 24 en een vrouw van 24 net maar iemand kent van 50. Want de leeftijd is te groot. En ik denk net dat ze dan echt verliefd op elkaar komen binnen. Ik denk gewoon dat ze het om geld uit binnen of iets anders. Nou, ik denk leefde is leefde. Je moet toch zelf weten wat je wil. En ja, als je het nou om geld doet of net, maakt het mij net zoveel uit. Is dat joken? Nee. Bestond een joker? Nou, ik denk dat de vrouwen van 24 die met een man van 50 gaan meer op het geld gaan dan op de leefde. En stel voor als man van 24 met een vrouw van 50 gaat, dat dat misschien wat meer leeft is dan dat de mannen om het geld gaat. De meeste mensen gaan op geld. En zo zus ik dat de zanger van Rolling Stones die het ik bij krijgen bij een vrouw van 30. Wat ik ervan vind, als de vrouw van 24 hier verliefd wordt op een man van 50. Ik weet het net, hè. Maar ik zou zelf, ik denken, nou, waarom valt die vrouw van 24 op hier van 50? ja, ik denk dat er ook een reden binnen, hè. Ja. Ik zelf zoek ik net wel, maar als ik oormeesken, het is wel echt de leefde, dus oormeesken maakt voor mij best wel. Maak me hier maar medaille. Als op één plak mocht zitten, waar is dan zitten gong en waarom? Ik zou ergens op een strand liggen met palmbomen en witte strand, dus lekker warm en kist dit wel vermaatjes, denk ik. Ik zou lekker thuis zitten bij mijn huid en mem, warm in ons eigen huis en gezellig speeltjes doen. Ik zou op een plek zitten, maar de hele familie, dat is toch maar zo'n aanbouwkorp is, want dat is gezellig en gewoon leuk. Misschien in een stad of zo. Dat ik dan gewoon om me heen zijn en de meesten naar mij te komen. Als er één ding wat jou onthouden mooie en de rest moet jou vieren, wat zou dan dat ene ding wezen dat jou onthouden zou? Dat er een heel soort mensen bij me weten die om mij joegen. Ik zou onthouden bij mijn familie en mijn vrienden binnen. Dat ik heel erg van mijn familie gehad. Ik zou ze net kwijt willen en ik hoop dat ze voor altijd bij me blijven. Als nog 1 maand te leven hebt, wat zou je dan doen willen? Nou, ik zou nog alles wat op mijn bucketlist staat, zou ik alleen nog doen willen. Ik denk net dat die kleer komt, maar dat is je dan wel weer. Eigenlijk zei
mijn hele leven heb ik drokkend vrotten mest en ik ben smoorrijk geworden. Maar wat maak je mooi zo volle geld? Wat heb je eraan? Dus het allermooiste zou wezen als je de meesten wat jan kennen, wat je in je leven verzinnen had. Ik hoop gewoon dat ik nou net zo fier ben, dat ik dan tot te weten kom dat ik deed. Ja. Ik zou eigenlijk dwingen man, maar de familie en mijn Iris weg van haast. Ergens leuke reisje heen, maar net helemaal nog 4 voet maar een vliegtuig. Want ja, dat wist net, misschien wist ik nog wel iets eerder deed dan als het verwacht is. En dan wist net bij die familie. Lekker bij mijn familie blijven. Misschien wel heel ergens op vakantie met 4 voet. Want stel je voor dat je overlijst in een oor lang. Hoe mat dat dan? Is dat zeker? Net op het vliegtuigje van Nou, dat is net fijn. Nee. Iedereen komt zien Iridussen op 10 of 12 februari bij Café Bar de Welf voor het toneelstuk Brutsen Is op de Rode Lijn. Proost! Proost! Ja, proost! Ja, gaan we hier? Zullen wij naar de sauna? Ja, doen we. Oh, wat heb ik zin in deze vakantie. Ik casino daar. Leuk hè? Prachtig skip hè?